Gracias. Lekker man. Oh, leuk. Ja. Mooi man.
Zo is wel vet als te veel van doen. Allez, regarden. Se me está cayendo loco.
die brandweer gelijk. Pero ahí. Tweede keer al, hè? Nog goed, joh. Kijk, dit is heel verstandig. Dit is echt heel verstandig. Gooi je daar nog? Ja. Caballero de X. ¡Opa! Ahora le pone un poco porro y a cobrar. Oh,